Bennemastate in Huddegriep bestaat 64 jaar. In al die jaren is er een soort verloren en is er vaker stilstaan bij feestelijkheden. Dit keer werd het jubileum op een speciale wijze vierd. Nu hebben we gezegd van, laten we toch eens even terugkijken in de tijd. Laten we een tentoonstelling doen zodat alle bewoners en ook medewerkers en familie en dergelijke daar ook van kan meegenieten. Ja, en dan haal je toch heel veel historie op met prachtige foto's, prachtige verhalen. En soms natuurlijk ook wel wat trieste dingen, maar over het algemeen is het natuurlijk heel mooi om terug te kijken in de historie. En vooral als je dan ook nog weer oud-collega's tegenkomt die aan het begin bij de start van Bennemastate betrokken waren. De tentoonstelling waar Iepener terug burgemeester Jeroen Gebben en Jo de Vries, een van de eerste meiwerkers van Bennemastate. Mevrouw woont hier nog in de directe omgeving, is altijd heel actief geweest in de plaatselijke gemeenschap en heeft vlak voordat ze ging trouwen, maar zo was dat vroeger, heeft ze een jaar of 4, 5 hier gewerkt en toen is ze gestopt, getrouwd en kinderen gekregen. De tentoonstelling roepte een soort emoties op mevrouw de Vries. Onvoorstelbaar, net al jaren dat ik er nou ben. Ja, geweldig. Ja. Is er een prutte verhoren? Heel vol. Ja, de kerst het niet meer. Hè. Er is hele huizen voor. Ja, heerlijk. Je hebt hier een sneeuwbal in. Ja, prachtig. En dit is het oude huis van Dr. Bontekoe. Ja, hele grote tuin. Ja. En mooie herinneringen hoor. Dat doet je wel wat om je nou weer naar te zien, merk ik wel. De mensen zijn er niet meer, hè? Van mijn famkes. Nee. Dat is wel heel jammer. Ja. Nou ja, zij is leven, ze dan maar. Dat wie de statusdeel van al? Voor wat ik ontenkens ophel je wel. De tentoonstelling is nog de hele maand juni te beginnen. Als mensen belangstelling hebben, dan ben je de hele maand welkom om hier te kijken naar de historie van Bennemastate. Overdag zijn we gewoon open. We zijn natuurlijk altijd open, maar we hebben geen bezoektijden. Dus zeg maar tussen 10 en 7 uur 's avonds kan iedereen hier gewoon zo vrij binnenlopen.